Mooi voort, mijn Ben, Annette. Het is nu weer week 28 en de wereld is weer mooi, dat ziet er alweer mooi uit. De graan wordt mooi geel, de rappels beginnen te bloeien. Het is gewoon, de natuur is momenteel zo mooi en daar doet het voor. Daar ben ik gewoon bij, die ben van de 21ste keer, de 22ste keer. En die komt net in de buurt, die komt 4 voort. En die familie is steeds rutter. En dat is zo leuk. Wat brengt jullie hier ieder jaar opnieuw? Vriendelijke mensen. Dat is al heel belangrijk. En een mooie omgeving. Wat vindt u het mooiste van hier? Het wijdste landschap hè? En al de enorme akkers en prachtig mooi gezicht. Allemaal. Ja, dat vind ik mooi. En u? Ja, ik vind gewoon alles mooi. De sfeer, de hele sfeer. Vriendelijk onderweg, dag. Ik vind dat heerlijk. Eén familie, leuk. Je had de route dan ook gekregen. Wat denk je dat het mooiste plakje is op de route? Nou, ik heb het ook nog net zo goed beschouwd, maar ik vind Visvliet altijd een leuk plakje. Niehoven-Ek. Ach, eigenlijk al jaar wel. Pieterziel is ook zo leuk. Ja. Dat komt al heel goed. Ja. Een soort willen. Ja, dankjewel. Hoi.